Alweer je parcoursmanager van de legendarische Dokkum-Woudenomloop. Hedzer Kooistra van Kolmersweg is naast leefhaver en koerskenner. Hij sjocht uit naar de eerste etappe van de Benelux Tour die toch het wat eersten van Friesland gaat. Dat vergelijkje met mij de tijd dat wij dus de Woudenomloop organiseren, dan is dit heel hoog natuurlijk. Hè. Met name het materiaal waar mij werken wordt is heel goed ontwikkelen. En als dat vergelijkt is met wat wij toen, hier zeg maar 20 of 24 jaar in, ja, dan is dat net een vergelijkje net. Maar wat de uitstraling betreft, ik denk dat het wel raakvlakken had. Ik nou met de Benelux Tour, dan komt toch de regio dus even goed in de picture. En dan kan deze en gene hun voordeel daar wel mee doen natuurlijk. De route van de Benelux Tour is qua lengte te vergelijken met de Dokkum-Woudenomloop. Maar de hutfietsers binnen wol van Orewaarder. En toch stieren de tussen 1986 en 2001 relatief grote namen aan de start van de klassieker, die het echt wel de helft van het noorden naam waren. Ik weet echt net dat ze dus mooie hoekjes uitzag, daar zat ik dat vroeger die. Ze gaan allemaal ouders maar. Ze gaan ook allemaal ouders maar. Nou, dan hadden ze misschien een beetje een voorbeeld aan hetgene nam van wat wij toen altijd deden. Maar als dat zo is en het waait een beetje, ja, het is net in het begin van het jaar zelf, dus de kjeld zal er net zo boord wijzen. Maar de wind die kan dus inderdaad, dat kan wel eens zwier worden daar. Ja. Een waaieralarm zo zou maar kennen? Nou, dat zit er wel in, denk ik. Ja. Jertiet stippelen Kooistra de route van de Dokkum-Woudenomloop zonder de techniek van Tjenwurg uit. Maar op hokkerwijze giet dat dan? Nou, toch zelf te fietsen, hè? Ja. Ik ben getogen en geboren en getogen hier in de Waarden. En ik weet heus wel waar dus de klinkerdikjes te vinden binnen. En om samen hierin wat te zetten, van dat het dus een leuke wedstrijd worden kan. En dat had wel blikken dingen. Het parcours goed indelen en hoop je op een beetje meer waar. Nou, dan is het ideaal. Net voor de taskogers, maar voor een organisatie, prachtig. Hoe dan ook, het wordt koers. De grote groep met achtervolgers. De renners van de Raboploeg willen nog rijden, maar daarachter rijden de gebroeders van de Reep en die doen uiteraard helemaal niets en controleren.